Mijn favoriete Hazes-nummer is Kleine jongen. Kleine Jongen. Kleine jongen. Ik heb zelf 3 kleine jongens. Die eigenlijk helemaal niet zo klein meer zijn, maar eentje wel. Die zien ook altijd heel hard mee als die ergens wordt opgezet. Toch ook wel de beginsong van de musical Ik leef mijn eigen leven. Eigenlijk omdat me dat heel erg doet denken aan de tijd dat we die musical voor het eerst brachten. En dat liedje maakt een grote indruk op mij. Kippenvel, nog steeds wel. Mijn favoriete Hazes-nummer is Waarom? En dat is eigenlijk mijn favoriete nummer omdat ik dat nummer ken via mijn moeder. En ik luisterde dat heel vaak samen met haar. Als ik dan nu moet kiezen, dan kies ik toch voor Bloed, Zweet en Tranen. Ik vind het in de voorstelling een ontzettend mooi nummer. Er zit natuurlijk ontzettend veel boosheid in, teleurstelling, maar ook heel veel passie en liefde en kapotte liefde. Geef mij je angst. En waarom? Omdat ik namelijk in de vorige versie van Hij geloofde mij de rol van Tim Griek mocht spelen en daar zat dat nummer in. Op een heel mooi moment in de voorstelling. En dat vond ik geweldig om te doen. Ik leef mijn leven zoals ik dat wil, omdat het echt een oer-Hazesnummer is. En het kan niet vaak genoeg gezegd worden, vind ik zelf, dat iedereen moet zijn wie die is en wie die wil zijn.